Goeien en welkom bij het Scootjesjournaal. Joet komen we vanuit Starem. Daar de buien oer de IJsselmar gaan, maar de scootjes gewoon ek het wetter op gaan. Alhoewel, wel wat kwatter. We binnen in Starem, maar het scootje van Wat zijn stiet centraal in het Scootjesjournaal. Aan tafel zit skipper Ipe van der Meulen. Hij is maar zijn laatste ier dwaande. 13 jaar had er dan aan het helmhout zitten. Ik zie oudere broer Teken zitten aan tafel. Hij deed de 13 jaar daarvoor. En waar wordt nou de opvolger? Het binnen der fjouwer. We komen er jong grif achter waar van die fjouwer het wordt. En dat doe ik dan together met Klaas Jansma. Het wedstrijdsverslag komt vanzelfs van Elke Lok. En er zijn dingen die belangrijker binnen als scootjesielen. Likos het verhaal van Lietse poppen Tim. Elke, do wist meer over de situatie van dit Lietse jonkje. Dat wil zeggen dat we weten, Pieter Meter had van de morgen bij de routebespreking een verhaaltje houden. Hij zielde joert bij mij en dat betekent dat we redelijk gerust wijzen kennen. En dat de Lietse Tim Popma redelijk zoon is, maar alles is natuurlijk nog net weken. Dat zal in de komende dagen bekend worden. Nou, begin maar te draaien jongens, want het bolze te scootje, dat die verzelt wel mij weer weer op de mar. En zijn beziekje zei Pieter Meter om zo goed mogelijk dit seizoen oud te varen. Nou, en maar misschien wat dat opsmieten zal. Het is het zwansje van de vakkenist, Anne Popma. En dat betekent dat een orenvakkenist, die wordt zijn eigen broer Sander, weer aan de vak ziet op de mar bij Staveren. Werd de buien, die ziet helemaal boven Noord-Holland. En boven Starem, die ziet de skippenwolkjes. En dat betekent dat er allerlei variabele waarsomstandigheden mogelijk zijn. Bij een route die lei 2 keer op een del van de Dieklans. Nou, en die kon heel variabel houden worden. En dat had het bestuur redelijk goed dien. Maar die had constant met die ton aan het scoren was, zodat er een redelijke rak in de wien wijzen zou. Bovendien bij de start, daar zie je het snits. En dat liep een hele goede positie. En dat blikte achteraf ik wel te wijzen. Omdat snits helemaal naar beneden ging. Want die hier het goede trottocht, daar maar we ongeveer wijzen. En daar maar we de goede slagmeidje. En de oren, ja, die twijfelen. Maar we nou jeder ree, maar we omheug. Maar we naar de zeekant uit of maar we naar de dikte. En je ziet de man niet onderin zitten. Heerenveen en Drachten. En dat liep al redelijk bij een shovel. En aan de linkerkant nou krijg uit beeld verdwijnen dat snits geweldig zillen wie. En ja, die wie ik helemaal absoluut eerste bij de tonnen. Daar zie je het doe al ja, de hier nog 14 skippen tussen ken en dan hier de slag in de ronde ken. Dat wie ik geen enkel probleem voor de snitsers. Die win gewoon eerst. Nou, dan zien hoe het verder komt. Verzeilt ze op de snits 1 keer om die tonnen zit. Douwe Visser die griept dus even naar het helmhout. En dan is zijn compaan die wiest weer Marije Faber. Zei, daar maar we heen het douwen. Stuur hem daar maar heen. En dan komt het joert verder goed. Nou ja, de alle scootjeskippers van de alle oren trekken. Haar snits net best jongen. Maar daarachter, ja, daar heb je het spannend zelfs. Drachten komt om het tonnen. Jervingen komt goed om het tonnen. Bolzert zit er redelijk bij. En Sjorre snits al een eindje voortskomen. Drachten had trouwens moeite om Hundal de heugte van de tonnen te hellen. Met even een slingerke omheen meidje. En dat betekent dat die oren die daar verderop zitten, dat die even wat langzamer draaien. Want ja, je mag er wel achterom. Een hele mannen komt erbij. Lemmer zit er nog bij. En de man die onderin start, wie een grauw komt er. En dan moet Bolzert, ja, die moet achter Lemmer langs. Die moet ik achter grauw langs. Wat er dan nog achter in langs. En dan Sjen. Er wie weinig rond mee. Je moest echt net op stuurboord bij die tonnen komen van hem in. Je dacht, ja, hij moet ik nog achter Jervingen langs. En dan is er misschien een gotje voor de Bolzert. Ja, hij kent hem heug. En dan hoop ik dat Jenne wat
er net al te volle lijst van had. Dat bier wel een beetje zo. Maar die man die had verder besluchten verzeld. Nou, Sas het verhaaltje er dan verder uit dat Bolzert om het tonnen komt. Daar komt de rest van het veld. De jouwer heel let uit de start kwam. Toch eindelijk een keer, we moeten net te betiet wijzen. Dus wie in het 10 minuten te let. En die kon er net goed bij komen. Wat zijn komt, ik als een van de laatsten om de tonnen. Maar die had de slag in C bezocht. En dat was dus net de goede slag. Nou, dan maar eens even verder zien hoe het verhaal gaat. Dit weer die tonnen werd ze omheen gegaan. Ja, dat was trouwens wel een heel lastige tonnen voor Huzum nog. Want die moest er ik nog omheen. En ja, dat slaggen Huzum loopt net eerlijk. Zuidwesthoek en de Joren die gaan daar bij langs. Maar nee, Huzum komt er net mat een slag in de rond om die tonnen nog een keer te nemen. En dus krijg als snits Huzum, die zoen we Joert net weer maar dat weer achteraan. Nou, dan is even zien hoe het verderop gaat. Hier komt de hele mannen redelijk snel bij achter Drachten en Snits en Bolzert. Dan komt Jereveen, dan komt Jenne Waard. Zit ik nog van die Onides, zit Bolzert dan nog. Die komt letter naar voren. En de duel weer tussen Grauw en Drachten. Want Grauw weer op de tweede plak, Drachten weer op het tweede plak. En die ziet maar te wrotten en te wramen. Daar weer aan de kant bij de dik. Want ja, dat wie in de eerste lopen de beste. En misschien maar we dat dan wel wedwaan. Albert Visser, geconcentreerd. Maar Grauw kent een jusjes heuger en ja, dan wordt het wat problematischer verzeld. De Lemmer zie je er nog goed bij. Zie het goed voorin. Dus de sluipmoordenaar, zei uw cameraman, zie het heugen in het klassement zonder dat iemand het in de gaten had. En Jaap Jongs van Sjors even, waar maar we dan heen. En die gaat Johannes Meter op zijn aanwijzingen verder. Nou, en dan zien we weer voorop. Laten we maar eens even de zaak dwaan. Snits is voorop, je bloed voorop. Het begint hier tussen terrein. Het begon een heel bot terrein. Het was heel vervelend van die skippers alweer. Want ja, dan zie je net meer weer heen. Maar al weet Marije Faber het precies die tonnen douwen. En dan komt Jereveen op het tweede plak. Want die ben de slag in C-West. En dat was de hele goede slag. En de oren die daaronder zitten, die kwamen absoluut net onder pas. Hij schoot in één keer naar voren. En ik denk dat het hartje van Pieter Brouwer weer wat rustiger begon te tikken. En er kwam wat meer wien achterin. De jouwer die moest al mooi skeven en mooi eens even zien. Nou, we dachten, we krijgen misschien al wel een hele mooie media al rijnd als de zee verzeld in de zee. Nou ja, en zat drok wie het dan bij die ton alweer had je daarna sjoggen. Wat zijn hier de slag in C maken? Die komt er goed bij richting het Zeize plak. Dan moet er nog al even deilers met Jaap Zwager. Want die komt er, die bezieken de tonnen mij een opzitter te heljen. Maar daar kan je dan mooi omheen glieren. En dat is geen enkel probleem. Maar ja, er is altijd wel een oorprobleem verzeld. En dat wordt dan veroorzaakt door Ljouwert. Want wat doet Ljouwert? Die bezieken er nog naar de tonnen een beetje tussen te komen. En ja, dat wordt wel een situatie waar wat geklinjem is. Rijdt je al koor. Komen mij elkaar in de ties. Er wordt een hoop schreeuwd. Dan gaat Ljouwert ik nog voor Del. En dan weet Jaap Zwaar het helemaal net meer. Werd het dan alweer hinnemat. En dan is het helmhout van Ljouwert beschadigen. Maar dan gooien ze bij Ljouwert het zeiloer. En daar leidt wat zijn het slachtoffer van hun hulle situatie. Hij krijgt mooi ophellen en dan lees je er weer helemaal onder. En er waren echt even schuld. Nou zal hij het veld dan in elkaar het middenveld, zeg maar zeggen. Lemmer voorop en die horen daarachter. En beziek je naar voren te komen. Maar ze weten al lang dat ze dat net met helje zullen. Maar dat er maar één de winnaar is, Joert. In een dikke rijnbui, vrij betiet, uitblaast. Maar dat ben de snitsers verzeld. En ik deze man, die ben weer galoos blij. Want eindelijk begint het weer een beetje erin. We hebben nog 4 wedstrijden. Als het wat warm gaat, dan denk ik wel dat we, als de start wat goed is, dat we er wel wat bij binnen. Dus is net meer met kampioenschap, dus is om elke dag zo hard mogelijk te zien. Ja, klopt. Om te zien dat het schip gewoon dat we het erbij krijgen kennen. Nou, en daar ben we mee bezig, alle dagen weer. En dat ik denk het ben lietse beetjes. En maar als we dat van elkaar krijgen, dan komt het volgens mij wel goed. Dit jouwt Joert weer wat vertrouwen. Ja, zeker weten. Echt. Ja, ik ben hoe heet dat? Een gelukkig man. Ja, een tevreden man. Ja, zal ik het samen zeggen. Dank u wel. Oké. En dit is het scootje van de dij. De Walds Einders die als zonder binnenkwam. Eerst achterin rekken, doe wat meer voorin. En uiteindelijk op een zonder plakje, maar knap zielt. Zuid Elke Lok. Ipe van der Meulen, nou we zeggen de situatie. Komen we aan wel even verder op waarom. Maar eigenlijk is mijn enige vraag hem wat lekker zielt.
U staat weer gewoon waardeloos. Want ik zit zien uit de ronde bij de Boppers de Ton weer. En de communicatie bij onze boot is waarschijnlijk niet goed geweest. Dus u start weer eigenlijk. We zitten heel goed, maar we zitten te laat omzetten om zo te zeggen. Dus dat ziet er wat zuterig uit om eerlijk te zijn. Ja, net lekker zield dus. Ja, ik wil lekker zien. De start, de start weer heel slecht. En toen ben we zeeing in. En dat bleek er dus de eerste route de slag net te wijzen. En daardoor kwamen we echt in de achterveld terug. En de tweede route toen ben we weer wat opklommen. En toen kwamen we een ton en toen kwam het weer heel verkeerd uit. Maar al met al ben ik over de snelheid van het schip eigenlijk dik tevreden. Zo, we praten dadelijk verder. Eerst de uitslag van Joert. Snits wint. Dan krijgen we Grauw. Het Heerenveen op het derde plak. Bolzet op het vierde plak. Drachten op het vijfde plak. Wordt zijn, zegde Langwaar, Zonde, De Lemmer, achtste. Ljouwert, negende, de hele mannen, tiende. Op het elfde plak eindigt die Jouwer. De Zuidwesthoeken wordt tolfde op eigen wetter. Trettende Jennewoord en viertjende Lodewijk Meter Huzem. Op het algemeen klassement hebben we dan. Nou, Snits stiet Nobelpol met 12,4 punten op oorlpunt van Bolzet, dat op het tweede plak stiet. Dan komt Jennewoord, Grauw, Lemmer, de Jouwer op het zegde plak. Zonder de hele mannen op het achtste plak Drachten. Negende wordt zijn. Tiende het Heerenveen. De Zuidwesthoeken stiet op het elfde plak. Op het twaalfde plak Ljouwert. Op het trettende plak Langwaar. En op het veertiende plak Huzem. Dat binnen statistieken. Het negende plak in het algemeen klassement. Stemt dat tevreden niet? Het joggen misschien net, maar qua punten zitten we nog vlakbij. Dus er is nog alles mogelijk. Net op een kampioenschap. Maar wel dat wij in het voorste aankomen kennen. Jawel. Ja? Die kansen zitten er wel, want dat kerst me naar de punten zien. Je hebt nou het klassement. Maar dat zit heel dicht bij elkaar. Dat is een winst voor de SK's, vind ik dit hier. Alle skippers zitten heel dicht bij elkaar. Snitserint vind ik een beetje echt uit qua snelheid. En ja, ik vind het jammer, maar ik hoor het huis een beetje harder voor. Maar van de rest zitten de skippers met al competitief. En dat is vind super spannend. Vind ik wel. En Ja. dat show je aan de kant. Ja. Dat is heerlijk om te zien voor u z'n dat ze dicht bij elkaar zitten. Ja. Teken? Tevreden? Negende? Ja, ja. Dat kan er net tegen. Negende plak? Ja, nee. Nee, maar die wordt toch vijfde wijze en Ja, maar derde. die kans zit er nog dik in. Ja, maar dat nou. Omdat het zo dicht bij elkaar zit. Maar dan kun je toch nog net tevreden wezen hoe de negende plak? Ik ben Joort wel heel dik tevreden. In het begin hebben wij minder wedstrijden in de hand en wat beter. Hier het rijden geweest, vierde. Ja. De wedstrijd van Joert. Die situatie met Ljouwert. Daar moeten we het even nog hebben, of net? Maar we het even zien? Weer wel een Ja, mooi dit wil ik moment. even zien. Het wie wel een moment. Dat kunnen we wel zeggen. Vertel. Wij gingen om een tonnen heen en jouw reale ronde on Langwaar. En ik heb later naar de rechts van Sjen. Daarna knalt Lauwert maar zat tussen. Ja, het kon volgens mij hier volle makkelijk om eens heen kennen. Hij hier er nooit fatsoenlijk binnen draaien kan. Nou, dat blijkt ik wel. Nou zitten ze direct op elkaar. Dat is wel niet goed. Maar ik bedoel, dan komt er Sint-Roer en dan kanaalt de Boppenhuis op zijde. Dus krijgen ze eigenlijk een protest en dan moeten ze een uurstrap protesteren. Zet inluidsen, maar ik sloeg helemaal nergens op. Wij proberen iedereen vrij te varen. We zijn het kind van de rekening. Ik bedoel, dat vind ik... hij hier royaal omheen in Sielemutten. Meer weer net los. Nee, Ik zou dat oor, is Jappie. maar Jaapie denkt, ik ben bakboord en ik kom een bakboord aanschillen en iedereen met u erbij. En ze Ja, mij dat- helemaal net draaien, ze met de ruimte van me horen, want ze weten dat ik eraan kom. En een jarig wat gang, dat dochter en wist wat is, je hebt ze menk het een keer mij maken. Die lag helemaal boeten, wist wat, de woest toen nog op blauwe toe springen. Nou, toen werd ik even echt Oeh. boos. Ja. Dat weer bij de lemmer. Maar dat doe je net dat je op wat zijn Toen heb zit, ik hè? verkeerd. Doe het omkeert. Ja, Maar, ja, ja. doe Jetse de arme stakker die nergens part nog deel had. Maar die wie helaas de boetenste. En die kregen de Die- punten. En dat Maar die goed, daar ik Die oorkom. stak Ja. door de schuld. Alleen op dit geval, dat hij op bakbed lag, kan men op het filmpje makkelijk zien. Het gebeurde na de tonnen pas. Ja, Ja. ja, ik Maar hoop er uiteindelijk wel in. En met ons, is- hij had het zalig al oer toen de omvaring weer. Nou, ja. Maar op Maar dat uiteindelijk moment. is er toch ik niks meer aan de hand dan, daarna. Nou, wij weer wel het kind van de rekening door dit verhaal. Ja. Gelukkig hebben ze van nou dat hij het pakt en dat stemt wel tot tevredenheid. Het is, Ja, dat je me weer opschoot binnen. Ja, En dat maakt- zielende waai. Ja, zielende waai. Nou best maar die laatste hier dwaande, Ipe. Jou dat nou ik een oor gevoel? Nou, een beetje oorgevoel. Het is elke keer de laatste keer. Dat is het enigste. Maar van de rest vind ik het... We ben je het weer voor het laatst op staren. Nee, van de oren ben we er weer. Daar hoeven we net erin te zitten. Daar bist er wel bij. Maar dat dat hoop ik skippen. wel. Als skipper Ja. net. Maar ja, goed, dit wist ik 30 jaar geleden al.
Dat dit het maar laatste hier weer. als het moment er is het oors. Zoek hè. Mag ik dat zeggen? Dan mag je alles zeggen, maar Oké. het laatste moment is pas in snits. En die 4 wedstrijden, heb ik nog, die 4 die er nou nog binnen, ik krijg er juist te zeggen, ik vis er volle zin aan. Ja, teken valt er nou aanstek in een zwart gat, want ook is het witte. Hij valt zeker in het zwart gat, want dat is mijn eerste hier, ik zeg. Ja? Ja. En wat is dat zwarte gat dan? Nou, dan, ik weet het dan. Dan zilt het nou wel mooi. Het is mijn laatste hier dat ik ziel, maar Ipe die zilt eigenlijk weer nou wel mooi. En ja, dan valt het echt. Ik vond het eerste hier, dat vond ik vreselijk. Een ramp. Eigenlijk wel. Ja, nou Ipe, maat je die maar kleer. Ja, ik zou dat er net van me, maar ik ben wat ouder dan de teek ophouden. Dus Oh dat ja, is misschien dat net is een eerlijke exact. vergelijking. Weet dat samen Kijpen, dat die door Sto erop kwam, dat Kijpen eerst voortging. En dat hij dan waarom kwam, herinner ik me dat goed. Ja, nee, dat hij zei van, ik ben maar met skip deze kant vooruit gegaan, ik kon het niet meer. Hij wilde er helemaal niet bij wezen. Nee. Maar als je, toen in Grauw stonden we al in de dingen. Nou, ik denk, oké, hier stik wel een boord komen. Ja. Maar dat had er nog 5, 6 wedstrijden Man, volhouden. we Maar praten- wij hebben ik net vregen dat er weer waarom kwam. Nee. Maar hij is wel weer waarom kwam. Man, we praten dadelijk eens even verder. Oké. Want we hebben het nou hoe doen, maar we moeten het nou ook hoe de toekomst hebben. Die fjouwer kandidaten, waar moet het worden? En het moet geen spulver verzels erop wat zijn. Albert Jensma die tage hinnen om eens te jaren van waar is nou de grootste gadingmaker eigenlijk om deze man op te volgen. Ipe van der Meulen heeft zijn tijd als skipper erop zitten en maar tak hem hier opvolgen worden. Zij hebben ze het al gepraat. 4 jongens die het al jaren mooi zullen op dit scootje wollen het en zullen het ik worden, omste beurt. Maar de vraag is, waar moet beginnen en hoe lang moet die dan? Wordt het Mark, 33 hier, de tweede zoon van de skipper? Of deze Auke de Groot, 31 hier en oud Omke Cesar van Ipi? Teke Klaas, 23 hier en Omke Cesar? Of de toch de oudste zoon van Ipi, Klaas, 24 hier. Ze zullen het er van het eerst door hebben en zullen er in een hele uur uitwezen, zeggen ze. Maar zo makkelijk wordt het net, denk ik. Nou, ik reken helemaal nergens op. Zeker, we hebben het nog niet echt goed over gehad. Dus ik bedoel, dat Maar komt dan wel was ze goed. zelf wel eens wat te denken, lijkt het mij. Nou ja, je gaat er wel wat meer bij de stilstaan, maar nee. Dat vies vol dat er aan tab is. Jawel. Mijn vrouw is nog krijg zwanger, dan komen liedsen precies van het winter. Dus ja, dan vallen die dan krijg ik liedsen. Dus ja, dat vrijt ik ook weer tijd. Dus ja, daar zit ik met mij. Dus alles neemt tijd. Mijn zusje en ik, is de bedoeling dat wij het bedrijf van de Scheide Mem en mijn paak uiteindelijk voortzetten. En dat is gewoon een druk bestaan. En momenteel zitten wij in een opstartfase. We zijn nog jonge ondernemers, dus wij moeten ons nog bewijzen in die wereld. En ja, dat neemt natuurlijk ook enorm veel tijd. Auke, hun hebben een bedrijf, wij hebben ons eigen bedrijf. En daar gaat een heel stuk tijd in zitten. En het is heel simpel, wij het bedrijf nou eigenlijk krijgen om nou van die huid en nou met teken. En het is momenteel net zijn hele beste tijd. Dus ja, daar moet je wel met 200% vergeten, want ons lukt het net. Het kleerverwezen houdt dus meer in als wollen. Ik tijd hebben en vielen dat je het in de macht hebben speelt een rol. Dus ik wil wat meer leren achterop, voordat ik echt gelijk dat helm had bij het pak. Dus dat heb ik eigenlijk een beetje onjongen, ja. Dus ja, je kan beter eerlijk zijn en dan je kent het, maar je moet het wel kennen. Zou je teleurgesteld wezen als het net de eerste best? Want... Nee. Het is een beslissing die het massief jou neemt. En dat moeten we natuurlijk wel hebben. En daar komen we massief jou uit. Als je het net wist, dan stapst je net van boord. Nee. Ik net dat ze die ergens zo eens op vregen. Nou ja, dat weet ik niet. Dat durf ik niet te zeggen. Dus zou je net rouwig om wezen als het met die nog even opgeschort wordt? Nee, ja. We hebben een prachtig mooi bedrijf en dat telt allemaal, dat moet allemaal op een rij zetten worden. Dat werkt met eerst van beide kanten, van Auke's kant en van onze kant, met eerst goed geregeld wezen. En daaruit beduren wij de volgende skipper. Dus het is misschien weer een rare filosofie van net alle oorskutjes, maar ja, zo is het nou eenmaal. In principe is het heel simpel. Mijn broer heeft alles stemmen, die is alles. Als hij zei ik wil, dan wordt het heel simpel. Moeilijker kan het niet worden. Laat er net een fikse familieruzie op een loer. Nou, ik denk dat het heel makkelijk is, want wij zielen dus al... het is een familiescootje. Het scootje is 100 jaar oud van hier. Wij zielen er van nou 64 mei. En natuurlijk zijn er wel meningsverschillen, maar ruzie hebben we net hand. Dus het is net onmogelijk, maar we hebben nooit hand. Nou, het is net onmogelijk, dus het kan wel.
nog ruzie alles- door krijgen. Nee, maar Simon, Maar het wat bevinder is ik dit u nou trouwens. Ja, ik moet zeggen, Het jouw wordt Klaas Albert Dekker. Jensman nou een Big Five. Ja. En ze wat een geweldige reporter. want die- nou door er de zijn Sam treien die serieus, gewoon we hebben toch even juist er zit een grote zaagje van wat door en we accepteren al die niet zeggende antwoorden. En Albert Jensman gaat er helemaal uit en het is Klaas Dekker. En die komt erachter. Dat wordt Klaas gewoon Dekker ga je wel even man. komen te zitten. Nou, want zal dat ze is even het. ont wat litten? Het wordt Klaas Dekker. Nee, dat is helemaal niet zeker. Oh, Nee, dat is helemaal niet zeker. maar waar wordt het dan? Nou, wij Nee, moeten- ho, wacht even. Waarom is het nou net zeker? Want dit komt uit de reportage niet ja. voor. Ja, uit je reportage kent Ja. dat het afleiden. Maar wij hebben het niet in zo'n hand. Dus dan is het een maar die kwaliteit. jongens al. Nee, hij is er Ja, maar die jongens hebben er al aan. Klaas Dekker. Dat wist het toch? Teken Klaas, sorry. Ja, Teken Klaas. Hij ontkent het ik net, hè? Nee. Oh ja. Maar je zult er nog goed hebben. Ja, heel Maar logisch. het wordt toch duidelijk uit die reportage dat er treien hoor, binnen die nee. eigenlijk zeggen van ja, Het is sorry, heel maar we willen makkelijk. het. Wij hielden er misschien voor de bouwvak wel door hand. Dan heb je hem die primeur wel gunnen wollen nou joei. Maar Auke had het vooral heel druk hand. Maar die hebben naar het tanker gekocht en die bouwbegeleiding het Ja. hij dient. En daarvoor hebben we de tijd niet vond. En nou doen we dat in oktober. Waarom doe je hem pas na Oh, dat is heel makkelijk. Dit is mini hier. Ik zie nou nog. De groeten. Oh, Daar. alle glorie voor Ieper. Ja, nee, tuurlijk. Ja, Dan zei ben iedereen al bezig. Wij bieden hem al volle meer als elke oorskutie. Want dan krijgen we winterdag gewoon een berichtje in de kranten. Die en die wordt skippen. Hebben we nice. Van u krijg je hem altijd keurig op die bericht wat er gebeurt. Nee, maar ik kan me zo voorstellen dat de jongen die dan opvolgt, dan in zo'n hier al een klopt. beetje echt mooi rennen kennen. En dat kan nou net. Dat kan nou wel, want dat is leuk. Oh, dan weet je hem het dus al. Nee, we weten het net. Oh, Maar oh. dit hier zitten alle fjouwer jongens die skipper worden. Want ze worden namelijk alle fjouwer als ze willen. Zitten alle fjouwer bij mij achterop. En dat vond ik een heerlijk gevoel. Ja. Omdat ze ik nog eens mooi maken kan. En dan kiest je ook maar die arend tegen de roer heen om te zien wat het beste is. Nee, geen aardig. Ik vind gewoon hoe ik het nou doe, dat ze dat eens even schenken. Maar, Dan maar kunnen we daar Simone, eens even Ja. wat wij net weten is, hoe is zijn familie berieën? Waar praten Ja. daar in mij, En de waar zusters, besluiten? ik en hoe Nee, gaat die het ben er niet meer. Ik ben ook nog te geren. Ja. En die jongens die zitten erbij in. En dus we komen gewoon mooi schuizen denk ik aan tafel. En En hij dan Ja. een gespreksleider of een mediator Wel, erbij. nee, Maar je dat hebt ben het wij er net eerst nodig. wel te jaren, hoor, of Ik net? en ik werken aan 49 jaar, maar ik wat 50. En ik zal net zeggen dat we nooit wat hand hebben, dat maar ging te liggen. Maar we werken al 50 jaar met elkaar, dus jij komen weg. Maar teken, je besluit te geren. Nee. En je Nee. toch een maaiddeling. Of Nee, zit je nee, met nee. een Die kruk jongen- hier bij elkaar? die jongens maar je die- wil toch gewoon de beste erop Oh, hebben? wacht even, Simon. Nee, Nou, ik vertel wil jij Terke wat hij dat de be- even. Wij willen natuurlijk de beste wat wij er graag op hebben. Maar Maar wie we weet hij hem toch wel wie dat is? willen... Nee, want ik denk dat ze alle jouwelijke goed binnen. Ja, Nee, dat is zo. Het Is zijn het alle jongens van huis. Zij hebben wij het vroeger zelf ik dient. Dus hij kwam te overlijden, daar hebben we geen opvolging voor. Nou, toen hebben we gewoon gezegd, wij zijn een Kuiper geënt. Was dat het? Alle treinen En Ipe die handen. zei Ja. al, dan ben ik het. Nou, ik zei, Ja. dan ben je nou lang aan de beurt, want Ja. dan ben ik het. ja. Maar Teke Klaas, die driegt al wat. Dat hij misschien wel naar een oerskoetje giet. Dat Doet er niet. Nou, dat doet er net. Wordt het hem verbeen? Nee hoor, Oh. maar ik bedoel, dat verwacht Maar hij ik zei echt het niet. al. Nee, dat verwacht ik net. Nee? Nee, hij gaat net beschoon uit de Maar boord. dat zou misschien toch helemaal... Het zou toch helemaal net zo raar wezen dat je zo'n jongen eerst op een oorskoetje... Ja, maar dat maaien we, maar dat doet er net, denk ik niks van. Het is veel te leuk bij u aan boord. En zij tegen ik vond het scootje van zijn hartstuur iets leuker eerder net. Maar daar heb ik wel een vraag over. Want nou zou die van Drachten en die van het Heerenveen zeggen, ze moeten even in oren familie. Ze moeten in totale oren omgeving. Leren ze meer. En dat eigenlijk wie dat wat ouderheden altijd zijn. Ze moeten fut, De wereld weg. zien. Kom letter maar waarom. Hij hem dat net als gedachte. In de vorige keer dat wel, ze hebben wel dient. Maar ik bedoel, wij zijn, ze kennen van u aan boord meer dan genoeg leren. We zijn duidelijk genoeg. Nee, ik denk dat het ook rieselijk mij valt. Zo, Oké. wij ben ik, en één keer moesten we samen sturen. Ik ging naar nooit sturen. En dan zei die werden wat minder. En weer op Feenhoop. Nog ging helemaal niet verwachten. Ik ging naar nooit sturen. En zei maar, kreeg 4 minuten voor de wedstrijd. Hij zei, dat is jongens. Nou, ik denk, fuck, ik straks sturen.
Nee, dat was het Joost. Nou, Dat is Joost. en dat is ik hoe goed ging gaan. het toen tegen? Dat Was weet ik niet. Sander? Ja, Sander ben we, Ja, maar ja. ik door de Elbezwagen net voorbij, want ik ziet ze hop maar voorbij ging en dat vond ik al heel wat. En dan weet ik achter Dat was Ulbe. heel brutaal. Ja. Ja, dat vond ik zelf al. Een Ulbe door ik helemaal net om te vallen. Dus toen Dus die wat ben ik voorzichtig. Ja, dat Dat is heel is voorzichtig. Maar ik wil, want de opvolging, nou ja, we krijgen nijs in de winter. Het Dat is toch duidelijk prachtig trouwens. mooi. Ja. En die man met Mercedes weer. Ja. Dan hebben we Ja. weer, dan Ja, sturen en we weer. Albert Maar ik- Jensma de werp uit Ja. van waarom had het nou oors Ja, bent. ja. Maar ik wil Ipe toch nog even vragen, hoe zus op die tredje hier waarom? Nou, ik ging graag een kampioen willen worden. Dat is mislukt. Dat is eerlijk weer. Daar hebben we de snelheid net verhand. Dat is, nee, maar ik bedoel, om het te dwan, ja, het is een droom voor iedereen. Ik zou de jongens ook beslist niet om Maar hier aan qua te zitten. prestaties, Nee, dus dat is nee. wel een teleurstelling. Jazeker. Dat Klopt. vinden we Een middenmoot. Ja, dat is een middenmotor. Ja, meer is net. Nee. Dat klopt. Ja, maar is het Scootje een middenmotor of is Ipe een middenmotor? Nou, dat is ook net de Of is dit zeker. een heel gevaarlijke vraag? Nee, helemaal niet. Die mooie Nee, vraag maar maar dat staat stellen. toch in formules? En er staat toch in dat dit scootje een middenmoot-scootje Nee, is? hij zet 12 of 13 een scootje op, maar dat is de Dus het is tegen al heel goed Dus hij heeft was het maximale het is eruit al hellen? heel goed was er mij presteert. Het is al bijzonder dat Sjoteke, die het wie kampioen, door hier Lemmer en Lauwert die ruzies altijd net tegen hoe wie dat in Dat kreeg. Ja, net De- al ja. hè? Ja, dat weer de eerste hier dan. Het tweede hier, wat je niet een jocht ben we kampioen, toen winnen wij gewoon het snelste skip. Maar in jaren 80 ben wij gewoon, nou ja, daar waren de kapper goed bij hier. En aan het jerkste wereldkampioen. Ja, die weet het net, want de laatste wedstrijd mocht een zilt worden. En teken, hoe vies dat Ipe die in het, die tredje hier? Oh, Ipe kan heel goed zilveren. Alleen nog Ipe is soms wel wat te rap. Hij wordt nou rustiger. Is je laatste hier gewoon rustiger. Ja. Hij lustert beter. Nou, naar de jeugd, eindelijk. ja, want ik Hè, bemoei me er en dan net met begint mooi. ik goed te luisteren en dan maar erop houden. Ja, nou, maar dat ben we ook praten. Het is net Dus, nog niet erop, want nee, je jongen, hebt er bliksem nog net net. Dat is je laatste hier. Oh, oké. Ja, hoor, zo, ik wil komen. Nee, nou, de eerste type, het is echt in lijst hier. Ja, maar dat wist ik. Ik ben gauw praten. Oké. Daar ben ik gauw praten. Dat is net zo moeilijk, want zo we kampen bedonderen, zo ik teken bedonderen en ik zou het van die jongens aannemen. Nee, Zij dan, het. dan kom je jij op een oude scootje terug en we moeten dus een afspraken halen. Is dat een mogelijkheid? Dat is nog een mooie scootiekomst. Dat zou best kennen. Oh, En Nou. zo staat bollen. zo is het wel. Nee. Oh. Nou, ik ben even nu het praten. Net als mij ben we taal en muziek. Toch? Doe Ja, en we hebben een hartstikke leuke jongen hier zitten. Mr. Midje. My eyes. See the stars, they're shining bright. Their reflection in your eyes. Remember when or what it was that doused the flame of an inner war. But is your heart so rejected? Oh, is your heart a frozen soul? Or is there more than just one answer? Forgetting things that you used to know. The times that drove you onto mountains are the ones that you left behind. Oh, driven by that endless fountain of stone-cold rocks far away from life. But is your heart so rejected? Oh, is your heart a frozen soul? Or is there more than just one answer? Forgetting things that you used to know.
Mr. Midje. Ipe, wat zou die grote advies wijzen aan die opvolger? Wat is het allerbelangrijkste wat hij dwaan of hebben moet? Goed malkerol is hem. Dat is heel belangrijk. Want de scootje is heel wat over. Ze zei een regenboog, een twaalmansboot, een dreimansboot. Het aantal mensen op een scootje is heel belangrijk. Die team en dat oerlis, dat is heel belangrijk. Dus ik denk dat dat het belangrijkste advies wezen zou. Ja. Teken? Is dat mij eens of Ja, is er nog een betere tip? Nee, en heel soort zielen en heel soort trainen. Ja. Dat is heel erg belangrijk. Ja. Want je trainen een hele hoop, hè? Wat minder is vroeger. Ja. Dat vind ik soms wel eens wat. Ja. Ja. Maar is dat trainen dan echt pittig trainen, wat je hem doggen? Ja. Op details letten of is dit lekker gewoon leuk zielen? Nee, we proberen er beter van te worden. Dat is het belangrijkste, denk ik, dat je er beter van wordt. Maar je hebt, scootziel is een hobby. En zo beschouwen wij het ik. En het is, uw werk neemt een heel soort tijd. Dus het is een bijkomstige zaak die we heel serieus nemen. Maar het is net de core business. Maar als je nou 39 jaar zielen, wat kan je dan nog verbeteren met dat trainen? Dat is heel zo. Wat dan? Vertel dat. Neem je een ding. Een ding, dat ben heel zo dingen. Ja, maar neem maar eens in. Het trainen van het schip. Dat is al, als je wij bij vroeger begon, dan zei die zielden en die zielden maar gewoon. Ja, er was dus een sekje zongen voor en achter het zout. En dat weet ze een beetje. Ja. Maar het zijn nog hele orde dingen. En teugzetten vooral al. Want dat is ik al mooi begonnen. Nou, dat wij met Drakeland teugen. Ik ben bij de Katoen begonnen. Toen Drakeland kwam, dan weer helemaal oud. Ja. Daar kon ik eerst helemaal net mee omgaan. Net maar je En even wat leerst je nou met trainen? Nou, in ieder geval, ik vind het een zegen dat we de draakon kregen hebben. Want het is volgelijk waardiger. Dat blijkt nou ik. Nee, maar ik bedoel eigenlijk even naar sport. Wat Maar wat leer je? Maar dat is met de bemanning, kan je een heel soort dingen uitpraten. Wat wij nou jullie hier met die start, dat kan je ook trainen. Er hier betere communicatie geweest, of hier met handgebaren geweest. Dat is een fout, heb ik al onjontjeren. Dat is, u start weer eigenlijk, we zitten op het goede plak. En we hier met gang hoe die start komen kennen achter en boppersnits. En daar hebben wij te lang wachten. Dus daar is het maar je Daar de komt de stopwatch communicatie dan net net goed? goed? Of, Nou, en dat kan je trainen, dat is heel naar het moeilijk. Ja, oké, maar neemt dat hij zelf dan weer of is het dan? Ja, heel duidelijk. Want er geen betere En zei afspraken. er dan niks in de bemanning leggen? Nee, ja, natuurlijk heb ik dat signed, maar dat we betere afspraken, want het zijn hele simpele dingen. Daar hoef je niet eens zo lang voor te trainen, betere afspraken maatje. Ja. Ja, en dat scheelt je even. En nou heeft je tekens die adviseur of wat? Hoe Nee, is dat? nee. Die fjouwer jongens achterop, die praten mij. Maar een fjouwer man achterop, Ja. een Nee, man, die dan man- kan je nou- wel helemaal gek worden. Nee, toch? gek word ik net. Dat valt zelf mij, want die jongens onderling maar communiceren, dit en dat. Dan praten ze maar en daar pik ik wat van op. Ja. Maar oké. doen ze ik naar wat of zet ze er alleen maar wat? Nou, ze krijgen de score uit vrij op tijd aan. En ik wel los, want je moet dat skip in balans houden. Dat we vroeger waren score ons en nou werken we er al mee. Dat is een heel verschil met vroeger. Ja. We moeten ermee ophouden, man. Nou al. Ja, het waarberjocht. Dat wil hem toch ik weten? Ja. Ja. Halve menje. Ja, nou, liet ik die nou voor me lezen, hè. Dan krijgen we bij wat zijn, je op een hege maar de zielerij. We krijgen wisselend bewolken waar, met perioden met Rijn. En de Rijn had een buiig karakter, zo nou en dan dit te zinnen met even. De temperaturen liggen tussen de 20 en 22 graden. En de wind, dat is het belangrijkste, hè. Matig gewoon vrij krachtig. En daarmee weer wonen aan. Een heel soort succes nog dit laatste jaar. En tegen dank voor je komst. Ik de hele bemanning die hier zit. En man, die we er inderdaad weer, hè. Op wat zijn. Dadelijk keer zijn uit Nice Youth. Ik wens je een heel mooi Utah. Doeg!